Openen we deze dienst door met elkaar te zingen Psalm 77 en daarvan het 6e vers. We noemden nu Psalm 77 vers 6. Heeft God mij waartschaar vergeten, zijn goedheid ongemeten? Gaat nu zijn toornigheid boven zijn barmhartigheid? Al zulks sprak ik tot die tijden. Mijn God wil dat ik zal lijden. Hij heeft verwisseld zijn hand, die mij voortijds gaf bijstand. Psalm 77 en daarvan het 6e vers. Uit Gods heilig en onfeilbaar woord wens u voor te lezen uit het eerste boek van Mozes, genaamd Genesis, daarvan het 3e hoofdstuk. We noemden u Genesis 3. De slang nu was listiger dan al het gedierte des velds, terwijl de HEERE God gemaakt had. En zij zeide tot de vrouw: is het ook dat God gezegd heeft, Gijlieden zult niet eten van alle boom dezes hofs? En de vrouw zeide tot de slang: van de vrucht der bomen dezes hofs zullen wij eten. Maar van de vrucht des booms die in het midden des hofs is, heeft God gezegd, gij zult van die niet eten, noch die aanroeren, opdat gij niet sterft. Toen zeide de slang tot de vrouw: Gijlieden zult de dood niet sterven. Maar God weet dat ten dagen als gij daarvan eet, zo zullen uw ogen geopend worden. En gij zult als God wezen, kennende het goed en het kwaad. En de vrouw zag dat die boom goed was tot spijzen, en dat hij een lust was voor de ogen. Ja, een boom die begeerlijk was om verstandig te maken.
En zij nam van zijn vrucht en at. En zij gaf ook haar man met haar en hij at. Toen werden hun beider ogen geopend en ze werden gewaar dat ze naakt waren. En ze hechtten vijgenboombladeren tezamen en maakten zich schorten. En ze hoorden de stem van de HEERE God wandelende in de hof aan de wind des daags. Toen verborg zich Adam en zijn vrouw voor het aangezicht van de HEERE God in het midden van het geboomte des hofs. En de HEERE God riep Adam en zeide tot hem, waar zijt gij? En hij zeide, ik hoorde uw stem in de hof en ik vreesde, want ik ben naakt, daarom verborg ik mij. En hij zeide, wie heeft u te kennen gegeven dat ge naakt zijt? Hebt gij van die boom gegeten van welke ik u gebood, dat gij daarvan niet eten zoudt? Toen zeide Adam, de vrouw, die gij bij mij gegeven hebt, die heeft mij van die boom gegeven, en ik heb gegeten. En de Heere God zeide tot de vrouw, wat is dit, dat gij gedaan hebt? En de vrouw zeide, de slang heeft mij bedrogen, en ik heb gegeten. Toen zeide de Heere God tot de slang, terwijl gij dit gedaan hebt, zo zijt gij vervloekt, boven al het vee en boven al het gedierte des velds. Op uw buik zult gij gaan, en stof zult gij eten, al de dagen uws levens. En ik zal vijandschap zetten tussen u en tussen deze vrouw, en tussen uw zaad en tussen haar zaad. Datzelfde zal u de kop vermorzelen, en gij zult het de versenen vermorzelen. Tot de vrouw zeide hij, ik zal zeer vermenigvuldigen uw smart, namelijk uw dracht. Met smart zult gij kinderen baren. En tot uw man zal uw begeerte zijn, en hij zal over u heerschappij hebben. En tot Adam zeide hij, terwijl gij geluisterd hebt naar de stem uwer vrouw, en van die boom gegeten, waarvan ik u gebood, zeggende, gij zult daarvan niet eten, zo zij het aardrijk om uwentwil vervloekt, en met smart zult gij daarvan eten al de dagen uws levens. Ook zal het u doorn en distelen voortbrengen, en ge zult het kruid des velds eten. In het zweet uws aanschijns zult gij brood eten, totdat gij tot de aarde wederkeert, terwijl gij daaruit genomen zijt. Want gij zijt stof, en gij zult tot stof wederkeren. Voorts noemde Adam de naam zijner vrouw Eva, omdat zij een moeder alle levende is. En de Heere God maakte voor Adam en zijn vrouw rokken van vellen, en toog ze hun aan. Toen zeide de Heere God, zie, de mens is geworden als ons er een, kennende het goed en het kwaad. Nu dan, dat hij zijn hand niet uitsteken en nemen ook van de boom des levens, en eten en leven in eeuwigheid. Zo verzond hem de Heere God uit de hof van Eden, om de aardbodem te bouwen waaruit hij genomen was. En hij dreef de mens uit en stelde cherubs tegen het oosten des hofs van Eden. En een vlammig lemmer eenzwaards, dat zich omkeerde, om te bewaren de weg van de boom des levens. Onze hulp en onze enige verwachting is in de naam des Heeren, die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die trouwe houdt en eeuwig leeft, en die nooit zal laten varen de werken zijner handen. Amen. Geliefden, vragen we de Heere vooraf om zijn onmisbare zegen over ons samen zijn. Heilig, almachtig opperwezen, die uw woonplaats heeft in de hemel der hemelen, en vervul ons met eerbied en diep ontzag voor uw majesteit,
Maar geef ons ook een rechte indruk van wie wij zijn in onze nietigheid. En dat wij buiten uw enige geliefde Zoon niet tot u kunnen naderen. Dat wij niet kunnen gaan tot de aanspraakplaats uw heiligheid dan alleen in en door het bloed van u, die naar deze aarde gekomen bent om te zoeken en zalig te maken wat verloren was. O, zouden we dan zo in Christus Jezus van u mogen afsmeken, of u ons genadig zou willen zijn. Want u bracht ons vanavond in uw bedehuis, maar als u dan zelf vanavond niet met uw genade in ons midden zal zijn, dan zal het alles zo koud zijn. Dan zal het alles zo dor zijn, dan zal het alles zo leeg zijn. Maar dan moeten we toch ook bekennen, Heere, dat wij nu alles verzondigd hebben en dat wij nergens recht op hebben en nergens aanspraak op kunnen maken. O, dat wij toch in alles afwijkers zijn en dat wij telkens toch zo van u komen weg te lopen. En dat wij u telkens met onze zonden en onze ongerechtigheden in het aangezicht komen te slaan. En nochtans brengt u ons onder de klanken van uw lieflijk evangelie. Nochtans brengt u ons in uw bedehuis. O, zou u dan vanavond ons nog een zegen willen schenken, een zegen ten goede. En dan weet u toch op het allervolmaakst wat een ieder van ons zo nodig heeft. Want u bent de grote hartenkenner en de nierenproever. Gij kent van verre onze gedachten en gij weet wat er in ons hart leeft. Dan weet u ook op het allervolmaakst hoe dit volk vanavond opgekomen is en met welke beden ze naar uw huis zijn gekomen. Zou u dan hen willen geven de beden die ze opgezonden hebben, want u getuigt toch zelf. Hij geeft de wens van allen die hem vrezen, hun beden heeft hij nimmer afgewezen. En zou dan een ieder maar opgekomen mogen zijn met de beden in het hart. Hoe kom ik ooit met God verzoend? Dat de grootste nood in ons leven maar zou mogen zijn of zou mogen worden. En zou u die zelf willen verledigen, zou u die zelf willen vervullen. En zou u dan in alles op ons neder willen zien, Heer, en dit godsgebouw vanavond willen vervullen met uw dierbare geest. En zou u onze harten willen doorwaaien. En zou u zelf als de koning der koningen willen komen. En daar ook nog in de harten van de schoningsvijanden die pijl af willen schieten. Die ons nu komt uit te roepen. Draag mij uit het leger, want ik ben dodelijk verwond. O, zou u dan zelf voor zorg willen dragen voor uw eigen werk en voor uw eigen kerk. En dan weet u toch ook hoe dit volk opgekomen is, of waar ze dan ook vandaan komen. Zou u willen zorgen voor de kleine kinderen in ons midden. Het is wel aan de avond, maar zou u willen geven dat de slaap van hun ogen nog zou mogen wijken en dat ze ook de woorden Gods zouden mogen horen. En dan niet alleen uitwendig, maar zou u het zelf in hun jonge harten willen planten. En zou u ook dat geloof in hun leven willen werken. Want toch ook uit de mond der kinderen en uit de mond der zuigelingen heeft toch ook zelf uw lof toebereid. Zou u dat dan ook in dit avonduur willen doen? Gedenk ook aan de jeugd van de gemeente, wil u ze helpen in de moeilijke tijd waarin ze leven. In de donkere tijd waarin ze komen te verkeren. En zou u de nietigheid en de leegheid van de tijd in hun hart willen afdrukken. En zou u in hun hart willen afdrukken de zondigheid van hun bestaan, maar boven alles ook de noodzakelijkheid en de dierbaarheid van die allergezegendste des vaders. Dat ze daar in de schoonheid mogen gaan leren zien in de nood en in de dood van hun leven. Heere, trek ze toch uit de wereld. Hou ze vast en sta ze bij. Gedenk dan ook aan de ouders in ons midden. Zou u ze willen helpen in het opvoeden van de kinderen. Daar we toch zo menigmaal moeten getuigen dat er van onze doopbelofte nou niets terecht komt. Maar zou u het voor uw rekening willen nemen? En wat voor een getuigenis gaat er van ons uit als ouders zijn?
Wat zien de kinderen in ons leven? Zien ze nou de tere vreze Gods? Of zien ze de wereldgelijkvormigheid? Zou u ons dan als ouders toch ook een voorbeeld willen geven voor onze kinderen? Maar ook van middelbare leeftijd of de alleroudste in ons midden, zou u ze ook te sterk willen worden en zou u ze toch ook de slag naar binnen willen geven, dat ze hier over de aarde moeten komen te gaan in duisternis en dat ze het niet meer weten. Maar zou u het zelf dan licht willen maken in hun harten? En neem dan dit gehele volk voor uw rekening, jong of oud. Maar er zijn ook hier zoveel zorgen onder dit volk. En zou u daar zelf toch ook de zorg voor willen dragen? Gedenk dan aan die oude man daar in het ziekenhuis. Als hij daar zo'n operatie achter de rug heeft, maar ook daar nog complicaties bij gekomen zijn. Zou u hem goed en nabij willen zijn en zou hij mogen ervaren dat u van hem af weet. Maar boven alles dat deze krankheid niet hoeft te zijn tot de dood, maar tot het eeuwige leven. Zou u zich over hem willen ontfermen in eeuwigheidswaarde. Maar gedenk dan ook nog aan die andere man en vader die nog wacht op uitslag. Daar er onderzoek hebben plaatsgevonden, maar de uitslag nog niet bekend is. O, wat kunnen het spannende tijden zijn. O, wat kan het moeilijk zijn in het leven. Wat kan er geen doorzien meer gezien worden, maar zou u zelf in dit alles een God van nabij en niet van verre willen zijn, en zou het dan nog mee mogen vallen. Maar zou hij maar eens waarlijk mogen gaan inzien, als het licht van Gods geest in ons hart schijnt, dat het niet meevalt, maar dat het bij u vandaan alleen meevallen kan. En zou u dan ook willen gedenken aan die jagen van Laar, als er nog zo'n zware operatie te wachten staat. En ze daar toch ook niet weten, de doktoren, wat ze daar zullen aantreffen. Oh, we moeten er maar voor geplaatst worden en we moeten er maar voor staan en dan geen doorzicht te hebben. En de dood als het ware voor de ogen zien. O Heere, zou u dan zelf in dit alles nog ook en voor hem willen zorgen met zijn vrouw en kinderen. En zou u hem voor uw rekening willen nemen. En zou de grootste nood in zijn leven nog mogen zijn. Hoe hij nu eenmaal rechtvaardig voor u zal komen te verschijnen. Sterk hem, help hem, leid hem en leert hem. Denk dan ook nog aan die jonge jongen, die daar toch ook de gevolgen moet ondervinden van een ongeval wat hij heeft in het verleden heeft gehad, maar nu daar de zorgen van heeft. En zou u hem willen oprichten, maar zou deze roepstem in zijn jonge leven nog tot een wekstem mogen zijn, en dat een spoorslag zou mogen zijn, om u te mogen gaan dienen. Alle middelen die aan worden gewenst, zou u het nog willen zegenen. Gedenk dan zo aan alle noden, alle zorgen, maar ook het rouwdragende mogen we het voor u neerleggen. Of dat nu kortere tijd of langere tijd geleden is, het is bij u bekend, Heere. Maar het is nu een diep geslagen wond, die nooit meer dicht gaat. En telkens als we horen van sterfgevallen, dan gaat die wond weer open en wordt het weer beleefd en ingeleefd. Zelf ook dierbare panden hebben moeten afstaan aan de dood. Zou u dan met de weduwnaren en de weduwe willen zijn, als ze zo alleen hun pad gaan over de aarde, maar mag het maar zijn met u aan hun zijde. En zouden ze in alles alle hulp en bijstand maar van u mogen verwachten. Denk dan ook zo aan die gezinnen waar één of meerdere kinderen door de dood werd weggenomen. Ook aan die kinderen in die gezinnen, zou u ze in alles nabij willen zijn en de kracht willen geven om hier met het leven verder te gaan. En zou u zelf in die wonden die u heeft geslagen de balsem willen gieten uit Gilead. Zou u naar het zuur en het zoet willen schenken en zou u uw hand nog eens willen veranderen in gunst en in genade. Gedenk dan ook zo aan de wezen en de halfwezen,
als ze zo over de aarde gaan, zou u zich als een vader over de zulken willen ontfermen, en dat ze toch ook in alles een toevlucht bij u mogen gaan zoeken. Het gehandicapte leggen we voor u neer, Heere, of die van andere gaven door u bedeeld zijn, maar in uw ogen toch niet minder zijn. Het verachte en onedele van de wereld is toch ook dierbaar in uw oog. Zou u voor de zulken willen zorgen en ook daar uw genade willen verheerlijken? Want de genade ligt nu verklaard buiten de mens en wordt nu ook hier in de tijd toegepast in de mens. En dan heeft u daar toch geen wijze mensen voor nodig, maar u heeft het toch ook voor de wijze en verstandige verborgen, maar de kinderkens geopenbaard. Alle psychische noden, hoe groot ze ook zijn, hoe menigvuldig ze ook zijn, zou u ze zelf daar weg willen nemen. Zou u er verlichting in willen geven, als ook alle vreugde uit het leven is weggenomen en alles niets anders is dan een donkere muur. Maar zou u daar ook dan nog ook licht willen schenken in hun harten, en dat ze maar toch ook vanuit uw woord het licht in hun hart zou mogen gaan schijnen. Gedenk dan ook in dit alles nog, Heere, toch de alleengaande en de alleenstaande over de wereld, maar zouden ze dan u over mogen gaan houden, en dat ze in alles op u zouden mogen gaan zien, dan zijn ze misschien naar het natuurlijke wel eenzaam, maar met u aan hun zij hebben ze toch ook alles. De kinderloze echtparen bedragen ze aan u op. Wat een smartelijke wegen kan het zijn en wat een droefheid kan het zijn in het huwelijk. Als de kroon op het huwelijk daar wordt gemist, zou u dus toch zelf, als degene die de baarmoeder opent, ook willen genereren en willen schenken, als het in uw raad kan bestaan. Maar als het anders is, Heere, zou u dan nog onderworpenheid en eenswillendheid willen geven in de weg die u met de zulken gaat, dat het boven alles maar zou mogen verbinden aan de genadetroon en aan uw gezegende voeten terecht zou mogen komen. Gedenk dan zo aan de kerkenraad van dit volk. U heeft ze toch zelf in het ambt gesteld en u heeft een last op hun schouders gelegd. Zou het een liefdeslast mogen zijn, maar zouden ze nog mogen zuchten voor dit volk? Maar zou er ook onder dit volk nog medezuchters gevonden mogen worden? Zij die van u bidden hebben geleerd, maar het zelf niet voor bidden kunnen houden, maar meesttijds maar zo zuchtende en klagende over de aarde moeten gaan. Maar zou u dat zuchtende volk dan nog willen horen en willen verhoren, en dat ze zo als een Aaron en als een Hur gesteld zouden mogen zijn in dit volk, en zo samen en voor en met elkaar het goede te mogen gaan zoeken. Gedenk dan ook nog aan ons kerkverband, Heere, de oproep is weer uitgegaan. De oogst is zo groot en de arbeiders zijn zo weinig. En zou u nog mannen uit willen stoten in de wijngaard? En zou u nog mannen willen roepen en zou u ze nog willen zenden om de oogst te gaan bearbeiden? En zou u dan ons kerkverband niet voorbij willen gaan? Heere, de arbeid is zoveel en zo menigvuldig. En de arbeiders zijn zo weinigen. En er zijn er al zoveel op zo'n hoge leeftijd gekomen. O Heere, zou u dan nog mannen, maar ja ook jonge mannen uit willen stoten, die in de kracht van hun leven toch hun leven in uw dienst mogen gaan leren besteden. En ga ons dan toch niet voorbij. Maar gedenk dan ook zo nog aan al onze leraars waar u ze gesteld heeft. En zou u ze tot een rijke en tot een eeuwige zegen willen stellen. En gedenk dan ook in zonderheid onze eigen geliefde herder en leraar dominee Bakker. En zou u hem als een bruidswerver van Christus, ja als een rover van de hel, tot een rijke en tot een eeuwige zegen willen stellen onder het volk, waar u hem heeft gesteld, maar ook daar waar hij uw naam mag verkondigen. Onze lerend ouderling, we dragen hem aan u op, en zou u hem goed en nabij willen zijn, de krachten weer terug willen geven, en dat hij in de kracht en de mogendheid des Heren zou mogen gaan, en zoveel vrucht op zijn arbeid zou mogen ontvangen. Maar dan niet in eigen kracht, maar alleen in uw kracht.
O, zou u dan zelf aan al uw knechten willen gedenken, waar u ze gesteld heeft op het wereldrond en in ons vaderland en dan ook in welk kerkverband, maar waar u ze zelf heeft geroepen en uitgestoten in de wijngaard, zou u ze willen bedienen en willen bedouwen vanuit uw binnenste heiligdom? En zou u zelf bijeen willen brengen wat waarlijk bijeen hoort? Maar hoeven wij geen dwaze wegen te gaan, maar zou u zelf die kerkmuren af willen breken en zou u zelf willen zorgen dat hetgeen wat in uw woord staat waar mag worden, ook nog in deze tijd. En het zal worden één kudde en één herder. Gedenk dan zo aan ons vaderland, Heere. De bloedzonde van ons vaderland zou u ze genadiglijk willen verzoenen, waar tienduizenden bij tienduizenden kinderen worden vermoord. In de duistere moordspelonken, maar het geen moord meer genoemd mag worden. Maar zou u daar nog verzoening over willen doen? En dan zijn we zo tezamen gekomen, Heere. En we hebben het al gezegd, het is alles zo afhankelijk van uw inkomst. Zowel in het spreken als in het luisteren, zou u er vanavond zelf weer mede willen komen. Zou u ons hart willen openen voor uw woord en uw woord voor ons hart. En dat het nu niet alleen uitwendig tot ons zou komen, maar zou het eens inwendig een slag naar binnen mogen geven. En zou u dan ons niet voorbij willen gaan, ook niet in het spreken, u kent ons hart. En u weet toch ook dat hier een staat die alles verzondigd heeft en het niet waard is, dat u nog eenmaal naar hem zou omzien, maar zou u dan toch nog maar willen maken wat u zelf heeft beloofd, mijn hand zal, hoe het ook ga, hem sterken dag en nacht, ook al is het dan bij ons een onmogelijkheid. En weten wij niet hoe het moet, maar zouden we ons dan mogen verlaten op u alleen, als die allerhoogste profeet, als die allerbeminnelijkste leraar ter gerechtigheid, als die allerdierbaarste koning die toch zelf zorgt voor zijn onderdanen. Zou u ons dan vanavond niet beschaamd willen doen staan? Heere, maar zou u alstublieft de mensenvrees weg willen nemen, want die kan zo groot zijn en die kan onze gedachten zo bezetten en die kan ons hart zo komen te verschrikken. Maar zouden er ook hier nog zuchters gevonden mogen worden aan de genadetroon, of er vanavond dan nog een woord gesproken zou mogen worden? En zou u zelf, o dierbare hoge priester, voor ons willen bidden en voor ons willen zuchten met onuitsprekelijke verzuchtingen? O, zou u dan zelf willen onszelf willen overstorten en met de regen des geestes en ons willen bedouwen met de dauw des geestes? O, zalf ons dan ook Christus met heilige verse zalfolie, en zou er vanavond nog gesproken mogen worden tot eer van uw grote naam. Zou u dan zelf vanavond het volk maar willen leiden, en zou u de kudde zelf bij de hand willen nemen, maar zou u ons toch ook als die grote herder aan de hand willen nemen en willen geven te spreken naar hetgeen u weet wat van noden is. Zouden we dan in dit alles Gods vrezen van u mogen ontvangen, en zou u ons vanavond niet beschaamd willen doen staan, maar zorg dan in alles, Heere, voor uw eigen eer, want u heeft het toch ook beloofd, vrees niet. Ik help u, ook al weten wij niet hoe het moet, weet u het wel. Zou u het willen doen, en dat alleen uit genade, om Jezus wil alleen. Amen. Geliefde gemeente, we leven in een donkere tijd, een duistere tijd, en toch, als de Heer Jezus daar zelf getuigt, als hij daar is in zijn omwandeling op aarde, zal ik nog geloof vinden op de aarde als ik zal wederkomen. Dan zal de Heere toch altijd een kerk komen te hebben, want hij gaat door. Tot aan de einde der aarde, zolang de zon en de maan aan de hemel staan. En toch is het een donkere tijd.
Maar als we dan zien, lieve kinderen, geliefde jeugd, toen de Christus der Schriften moest komen, was er op aarde nog nooit zo'n donkere tijd geweest. 400 jaar hadden de profeten gezwegen. 400 jaar geen stem van de hemel gehoord. En toch moest hij komen. En hij is gekomen. En dan zien we in de natuur. Het moment vlak voordat het licht wordt, is het het donkerste op de aarde. En zo zagen we toch ook, vlak voor de Christus moest komen, was het donkerste op aarde. En toch, was hij dan zijn genade vergeten? Was hij dan zijn barmhartigheden vergeten? Nee, gemeente, want we hebben het ook opgezongen, heeft God mij waar schaar vergeten? Hij is het niet vergeten, maar hij komt het op zijn tijd te vervullen. Ook zijn barmhartigheden, maar dat zal niet gaan buiten zijn rechtvaardigheid om. Want God wil dat aan zijn gerechtigheid genoeg geschieden. Dus er moet in dit alles, in die duisternis die beleefd wordt op de aarde, toch ook plaats gemaakt worden voor dat licht. Want anders is er geen plaats voor dat licht. Als de duisternis in uw hart nou nog nooit ontdekt is. Maar in dit alles heeft God toch ook gedacht aan zijn genade. Het is de adventstijd, kinderen, jeugd, het betekent komst. De komst van de Heer Jezus. En nu zijn we allen op reis naar die ontzaglijke godsontmoeting. En nu denken wij altijd dat advent ziet op zijn eerste komst. En dat is ook zo, zijn komst naar deze aarde. En het is noodzakelijk dat wij hem in zijn eerste komst leren kennen. Maar is er vanavond nu een volk in ons midden dat op een andere wijze advent beleeft? Die ook uitzien naar zijn komst, en dat is ook advent, gemeente. Maar mocht u het maar eens waarlijk in uw leven geleerd hebben, in de oefeningen des geloofs. Want kinderen, jeugd, dat is zijn wederkomst. Ook zijn wederkomst is advent voor een volk wat uitziet met groot verlangen dat hij zal komen op de wolken des hemels. Dan zult u zeggen, ja, maar als ik daaraan denk, vervult mij dat met schrik en beven. Als ik denk aan die wederkomst, als ik denk aan die adventsgedachte, dat betekent dan dat u nog in de duisternis verkeert. En dat betekent ook nog eens dat u niet ziet dat u in de duisternis verkeert. En daarom is het zo nodig dat we verlicht worden met die dierbare geest. En als er een volk vanavond in ons midden is, die wel met een groot verlangen uitziet naar die dag, blijf dan maar hopen, blijf hem dan maar verwachten. Ik zal den Heer verwachten. En mijn ziel wacht ongestoord en hopende op hem, op die dierbare advent die eenmaal komen zal. Maar hij is gekomen, gemeente, en hij heeft zijn genade niet vergeten. Daar wensen we vanavond met Gods hulp bij stil te staan. Het is u voorgelezen uit Gods heilig en dierbaar woord, het eerste boek van Mozes, genaamd Genesis, het 3e hoofdstuk, het 15e vers. Genesis 3 vers 15 zijn in dit avontuur onze tekstwoorden waar we Gods woord aldus lezen. En ik zal vijandschap zetten tussen u en tussen deze vrouw en tussen uw zaad en tussen haar zaad. Datzelfde zal u den kop vermorzelen en gij zult het de versenen vermorzelen. Boven onze tekstwoorden wensen we te schrijven het dierbare paradijs, evangelie. Ten eerste de duisternis gekomen. Ten tweede het licht aangekondigd. Maar ook ten derde de overwinning verzekerd. Boven onze tekstwoorden wensen te schrijven het dierbare paradijs, evangelie. Ten eerste de duisternis gekomen. Ten tweede het licht aangekondigd. Maar ook ten derde de overwinning
verzekerd. Maar voordat we daar met Gods hulp wensen toe over te gaan, en zingen we van Psalm 102, de versen 1 en 7. Psalm 102, vers 1. Wil mijn gebed, Heere, verhoren, laat komen tot uw oren mijn zuchten en in de nood. Verberg u niet, hij is groot, in deze tijd der ellende. Wil uw oren tot mij wenden, en als ik u bid ootmoedig, verhoor mij haast, o Heere, goedig. Maar ook het 7e vers, gij zult uw Heere nu, och armen, opmaken en u ontfarmen. En wat er verder volgt, Psalm 102, de versen 1 en 7.
geliefde gemeente. De duisternis gekomen. Als we zo aan het eerste hoofdstuk lezen van Genesis. En God schiep de hemel en de aarde. En duisternis was op dezelve. En de aarde was nu woest en ledig. Maar dan lezen we ook dat daar als de aarde woest en ledig is en alles duisternis is, daar is wel God. Want dan lezen we en de geest Gods zweefde op de wateren. Daar was niets anders dan eeuwigheid en er was niets anders dan God. En zo heeft God de hemel en de aarde bereid uit het niets. En daar was de duisternis en als God spreekt, dan spreekt hij als machthebbende en dan spreekt hij met gezag. En dan sprak hij toch, er zij licht en daar was licht. En zo is het ook in het leven van een volk op aarde die hier in de duisternis komen te verkeren. Die nu geen weg meer weten en die dit alles moeten getuigen. God heeft mij in de duisternis geleid en niet in het licht. En dan is er misschien wel een volk die niet weet hoe hij uit die duisternis moet komen. En of het nog ooit licht zal worden in het leven. Dan moeten we vanavond maar luisteren naar dat dierbare paradijs evangelie. Dat God zelf heeft gegeven in de duisternis. In de donkerheid van ons bestaan. Want als God spreekt, dan is het er hoor gemeente. En als hij gebiedt, dan staat het er. Dan heeft hij een zeer gewillig volk op de dag zijner heerkracht. En dan zijn er hier op aarde geen gewillige mensen die zalig willen worden. Maar er wordt een volk zalig omdat God het wil. En omdat God het wil, gaat hij dat volk hier in de tijd trekken. En dan zullen ze komen met smeking en met geween. En zo heeft de Heere kinderen, jeugd, de aarde geschapen. Alles was goed, alles was volmaakt en er ontbrak niets aan. God heeft niet eerst de mens geschapen opdat ze daar op een ledige aarde zouden komen en daar iets aan hun ontbrak. Nee, hij heeft eerst de aarde geformeerd en heeft alles daarop gesteld. En als de mens dan daar als een pronkjuweel van zijn schepping daar geformeerd wordt uit de aarde, ontbreekt het de mens aan niets. En zo is de mens daar gesteld als het sluitstuk, als het pronkstuk van Gods heerlijke werk. En dan lezen we in Genesis 5 het eerste vers. Dat God de mens heeft geschapen naar de gelijkenis Godes. Dus niet als God, kinderen, maar naar de gelijkenis Godes. In ware kennis, gerechtigheid, heiligheid. Het licht was daar gekomen in de natuur. God had de mens daar gesteld in een verlichte verstand. Maar de duisternis is gekomen. Want de kennis is weggenomen en we hebben nu geen ware kennis meer. Want we hebben geen kennis van de zaligheid. We hebben geen kennis van God in zijn heiligheid en in zijn majesteit. We hebben geen kennis meer van onszelf, wie wij nu zijn in onze doenwaardigheid. En we hebben geen kennis van die dierbare gezegende persoon des middelaars, want dat is een verborgen persoon. En zo zijn wij dus in een duisternis terechtgekomen. Geen ware kennis, geen gerechtigheid. De gerechtigheid die alleen maar redt van de dood. Die is in Christus Jezus, die moeten wij missen gemeente. En door de zonde moeten wij dus ook van nature dat eeuwige leven komen te missen. En daar was Adam en Eva gesteld. Alles was daar licht, alles was vrede, alles ademde God. En er was in alles nergens gebrek. En daar had de Heere de mens gesteld in die hof om hem te bebouwen, om hem te planten. Om de schepping te onderhouden en daar kon Adam omgaan met God als een vriend met zijn vriend. Er was geen tussenkomst nodig, maar er was een vrije toegang. Daar tussen het schepsel en zijn schepper, gemeente, bent u wel eens teruggeleid in die heerlijke staat der rechtheid. Daar geen middelaar nodig was, maar daar in alles, er ook in dit alles geen verhindering kwam te zijn.
Wij kunnen kinderen nooit weer tot God naderen, dan alleen door Christus Jezus, want alleen in Christus kan God een zondaar aanzien. Maar buiten Christus is God een verterend vuur en een eeuwige gloed. Daar behoefde in de staat en rechtheid geen offers gebracht te worden ter verzoening, want alles was vrede. Niets zat ertussen, geen verhindering, geen borg, geen middelaar. En God gaf daar een richtsnoer om naar te leven. Hij liet de mens daar niet alleen in die schepping, maar hij gaf hem daar een belofte. Want die mens die daar gesteld was in de hof, was toch nog in staat om tot een hoger doel te komen. Dat was nu de eeuwige gelukzaligheid, het eeuwige leven. Want de Heere beloofde daar toch dat ze, als ze gehoorzaam zouden zijn, doe dat en gij zult leven. Maar lieve kinderen, geliefde jeugd, aan die belofte was wel een bedreiging aan verbonden. Indien gij daarvan eet, zult gij de dood sterven. Daarvan, wat was dat dan? Dat was de boom der kennis des goeds en des kwaads. Van alle bomen mochten daar de mensen eten. Maar alleen van die ene boom nu niet. Daar richtte God zelf dat werkverbond op. En daar richtte God dat proefgebod op met Adam en Eva. Dan zult u zeggen, dat was toch ook niet moeilijk? Overal mochten ze van eten, vrijelijk. Alleen van die ene boom niet. Laten we dan ons leven er eens naast leggen, gemeente. U en ik, ons hart. Of wij staande hadden gebleven, of de Heere nou in het alles aan ons dit had bevolen. En of wij dan ook niet hadden gevallen. Er is een volk op aarde die het gaat inleven, als de Heere het licht van zijn geest in hun harten doet schijnen, dat zij nog wel eerder hadden gevallen dan dat Adam en Eva gevallen zijn. Die hun eigen verdorvenheid hier in de tijd moeten gaan leren inzien en moeten getuigen dat ze zo'n afwijker zijn, dat ze in dit alles maar komen te betonen met hun daden, met hun woorden, met hun werken. Wijk maar van ons. Aan de kennis uwer wegen hebben wij geen lust. Wij wensen van nature geen gezag boven ons, gemeente. Maar wij wensen alles in eigen handen te houden. En wij wensen onze eigen wegen te gaan. Want wij gehoorzamen nu ook niet naar God en naar zijn geboden. Wij komen in dit alles ook niet meer naar God te luisteren. En we zijn ook eeroverschots geworden. En daarom is het zo nodig om hier in de tijd verlicht te worden met die dierbare geest, die ons overtuigt van zonde, gerechtigheid en van oordeel. En anders gaan we hier door. Maar er is een volk op aarde die het in gaat leven, tegen God gezondigd. En dat het sterven wordt en God ontmoet. En hoe zal u nu die God kunnen ontmoeten, daar de weg afgesneden is, de weg naar de boom des levens, dan is het voorbij in ons leven, gemeente. En dan zult u zeggen, was dit gebod dan niet te zwaar? Was de eis dan niet te hoog die de Heere daar kwam te stellen? Nee, gemeente, want als we dat komen te stellen, en ik weet het wel, zulke gedachten komen er altijd in ons op, geven we heimelijk God nog de schuld. Het gebod was niet te zwaar, want de Heere had de mens geschapen, dat ze de kracht en de macht hadden om staande te blijven. De mens had voor de val, moet u goed luisteren gemeente, voor de val een vrije wil. Om zelf daar toch ook in dit alles staande te blijven. Maar na de val heeft de mens geen vrije wil meer. Maar de mens is moedwillig en vrijwillig afgevallen van zijn maker en zijn formeerder. En hij had alleen maar het goede op het oog met het schepsel. Hij had alleen maar het behoud op het oog. En wij hebben een andere koning gekozen. We hoefden dus niet te vallen, kinderen, jeugd.
Maar God had de mens zo geschapen dat ze die kracht mochten ontvangen. Maar het heeft de mens goed gedacht God niet in erkentenis te houden en afscheid te moeten nemen. Het is een moedwillige aanval op ons schepper. We zijn van zo'n heerlijke staat, van zo'n heerlijk licht, in zo'n inktzwarte duisternis in zo'n inktzwarte duisternis gekomen, gemeente, dat het niet te peilen is hoe diep we gevallen zijn in onze verbondsbreuk in Adam. Alles. Adam was daar wandelende als een kind aan de hand van zijn vader. Maar hij heeft zich daar losgerukt. En weet u hoe dat is, gemeente? Als een kind zich losrukt van de hand van zijn vader, terwijl die vader alleen maar het goede op het oog had. En zo heeft Adam zich verstopt, want hij durfde niet meer. Hij durfde niet meer, gemeente, om onder de ogen van die dierbare vader te verschijnen, want hij wist wel dat hij had gezondigd. Eigen schuld. Als we Jeremia daar horen getuigen in zijn klaagliederen, God heeft mij in de duisternis gevoerd en niet in het licht. Kunnen onze voorvaderen en onze voorouders dat niet getuigen, want God had ons in het licht gevoerd en wij hebben onszelf in de duisternis gebracht. Dat heeft God niet gedaan. Hij voerde ons in het licht en wij hebben het goed gedacht afscheid te nemen van dat licht. En de vriendschap met God is verbroken. En nu hebben wij een vriendschap aangedaan, gemeente, u en ik van nature, met de vorst der duisternis. En we hebben het niet in de gaten, maar die vorst der duisternis, die leidt ons straks naar de eeuwige duisternis. O geliefden, het was zo goed, het was zo heerlijk, het was zo volmaakt. En nu is het alles in zoveel grote verwoesting terechtgekomen. En zo zijn we toch gekomen in die drievoudige dood. Die tijdelijke dood die we jong of oud toch eenmaal moeten sterven. Maar ook die geestelijke dood waarin we hier over de aarde komen te gaan en niemand beseft het. En als we hier in de tijd niet God leren kennen, zullen we toch eenmaal die eeuwige dood moeten ondergaan. Weet u hoe dat komt? We hebben nu een verbond gemaakt, gemeente. Een verbond gemaakt met de dood en een voorzichtig verdrag met de hel hebben wij gemaakt. En dat is ons bestaan geworden. Die bondgenootschap die leidt tot de dood. En dat hebben wij zelf over ons afgeroepen. En weet u wat nou ons deel is? We zijn verduisterd in het verstand. Vervreemd van het leven Gods. En zo gaan we over de aarde. En we tasten als een blinde aan de wand. En we weten het niet meer. Door de dood en door de zonde is alles verwoest. En is alles in een vuile bron gekomen. En moet u zeggen, moeten we daar nu maar weer mee beginnen? Daar moeten we mee beginnen, gemeente, anders zal er straks geen plaats zijn voor het licht. We moeten zien waar we vandaan gekomen zijn. En we moeten zien waar we onszelf hebben ingebracht. Wil straks toch ook de noodzakelijkheid geboren worden van dat dierbare licht. Maar sorry hoor. Weet u wat het nu is, gemeente? Die verleider, die is niet dood. Maar die verleider leeft nog steeds. En nu tracht hij er nog steeds velen naar het verderf te slepen.
En nu tracht die verleider nu nog telkens ook ons te verleiden. En dan tracht hij telkens maar weer slecht van de Heer te spreken. Probeert hij alles maar voor verdachte te houden. En komt hij in dit alles toch ook God nou in dit alles verdacht te houden. En als we dan zien, dan zal hij straks komen te lachen. Want er zijn er straks twee lachen, die lachen gemeente, als we daar in het eeuwige verderf zullen zijn. Daar zal de boze lachen, die zal getuigen. Had je maar nooit naar me moeten luisteren. Had je nou ook in dit alles maar naar God geluisterd. Maar daar zal ook de Heere lachen. Want als we daar lezen in de spreuken, dan spreekt God of zelf, ik zal lachen wanneer uw vrezen komt. En ik zal spotten in uw lieden verderf. Daar zullen er twee lachen, maar nu is het nog de genadetijd. Want die grote verleider die leeft wel, maar die grote verleider is verloren, kinderen. Die grote verleider die kan nooit meer zalig worden. En hij weet nu dat een mens nog zalig worden kan. En daarom tracht hij er vele mee te slepen. En daarom is het zo nodig dat onze ogen zielsbevindelijk opengaan voor de verleidingen waarin hij ons brengt. Want hij wil er ons alleen maar afhouden. Gedenk dan gemeente en gedenk dan kinderen aan de dagen uw jongelingschap. Eer de kwade dagen komen. O wie gaat dit nu al leren op de aarde dat het alles eigen schuld is. Dat we nu onnuttelijk de aarde komen te beslaan. Dat we tezamen onnut zijn geworden. En geen vruchten meer kunnen voortbrengen dan alleen stinkende vrucht. Dat zijn degenen die het hier zielsbevindelijk komen te leren. En die gaan verlangen naar verlossing. Die gaan verlangen naar vrede. Die gaan verlangen naar verzoening. Die gaan verlangen naar schuldvergeving. Want die hebben het ingeleefd dat ze nu buiten God, zonder borg over de aarde komen te gaan. En waar moet u dan blijven gemeente? Dat is een volk die het heeft geleerd. Wij hebben God op het hoogst misdaan. Wij zijn van het heils vooraf gegaan. Ja, wij en onze vaderen tevens. Toen Eva daar greep naar de vrucht, was het terstond een kind des doods gemeend. En had de Heere daar zijn vonnis kunnen uitvoeren. Hij had direct Adam en Eva met de dood kunnen straffen. Maar als we dan ook lezen daar in Jona 3 aan het einde van het hoofdstuk. Als Jona daar heeft gepredikt in die grote stad Nineve. En dat volk zich heeft bekeerd. Daar lezen we aan het einde. Doch de Heere deed het niet. Hij kwam de straf nog niet te voltrekken. Hij kwam nog uitstel te geven. En zo had de Heere wel gedreigd ten dagen als hij daarvan sterft, zult gij de dood sterven. Zult gij de dood sterven. Maar de Heere deed het nog niet. Hij kwam in dit alles nog te betonen zijn barmhartigheid. Hij stelt de mens daar wel schuldig, gemeente. Hij komt de mens, zullen we straks hier wel te ondervragen. Waar zijt gij? Maar hij geeft zo'n heerlijk antwoord, zullen we straks zien. Als hij ook het oordeel komt uit te spreken over de slang. O, wat een zalig antwoord voor een omkomende ziel. Als er hier nu vanavond zo'n omkomende ziel is en die moet getuigen. Ik ga alleen maar in de duisternis over de aarde. Ik ga in de zwartheid van mijn bestaan over de aarde. En het is voor mij verloren, voor eeuwig verloren. En dat u moet inleven dat u nooit meer zalig kunt worden. Dan zullen we vanavond van de hemel horen dat er bij God vandaan nu nog een mogelijkheid is. Wat zijn het zalige woorden die maar in mogen klinken in de ziel die het niet meer weet. Ik zal vijandschap zetten tussen u en tussen deze vrouw. God gaat vijandschap zetten in de duisternis van het bestaan. Tussen de Satan en tussen de vrouw. Tussen de Satan en tussen het vrouwenzaad. Tussen de Satan en tussen zijn enig geliefde zoon. Alles was kwijt, geliefde gemeente, in het paradijs. Alles was verloren. De Satan kon ons niet redden. Wij konden onszelf niet redden. En dan komt de Heer hier op de aarde toch ook een volk te ontgronden, te ontbloten, tot op de fundamenten toe.
Want er blijft niets van de mens over, gemeente, gedenk dat ook maar niet. Maar alles moet eraan in uw leven als God u hier komt te bearbeiden met zijn dierbare geest. Want wat ik geplant heb, ruk ik uit en wat ik gebouwd heb, breek ik af. Opdat er nu plaats gemaakt zou worden voor dat goddelijke wonder. Want God werkt altijd door het onmogelijke heen. Komt hij het mogelijk te maken, opdat het wonder des te groter zal worden. Hier was het afgesneden, de mens had zichzelf het oordeel gegeten. En die hebben God nu in het aangezicht geslagen. In de duisternis hebben ze zichzelf gebracht. Maar nu, gemeente, dat ontzaglijke wonder. Alleen God kon nog redden. En de redding kon niet meer bij de mens vandaan komen, maar moest van de andere zijde komen. En nu hebben wij hem in het aangezicht geslagen. En toch gaat hij in zijn eenzijdige, soevereine zondaarsliefde hier een volk opkomen te zoeken. Hij gaat toch van genade spreken en hij komt het oordeel niet uit te voeren, nog niet. O, wat wordt dat een wonder voor een volk, die het nou niet meer hadden verdiend en die nergens meer op hadden gehoopt en er geen rekening mee hadden gehouden dat er nog ooit verlossing zou komen. Hij had een ieder voorbij gegaan, maar hier in onze tekst worden zien we toch de rommelende ingewanden van Gods barmhartigheid. Voor een moedwillige doodslager, voor een die vrijwillig afstand had genomen. Voor een vijandig, doodschuldig Adamskind, die zichzelf in de duisternis heeft gebracht. Komt God alles af te snijden. Maar dan, als alles in de duisternis is, komt God met zijn dierbaar woord. Als alles voorbij is en de mens denkt om te komen, komt hij toch ook in onze tweede gedachte dat licht aan te kondigen. En ik zal vijandschap zetten tussen u en tussen deze vrouw. En tussen uw zaad en tussen haar zaad. Wat een wonder. Afscheid genomen van God. Vertreden liggende daar in ons geboortebloed, gemeente, op het vlakke des velds. Had de Heer ons voorbij kunnen gaan, had hij zijn hoofd kunnen afwenden, maar hij wendt zijn hoofd niet af. Maar er komt een hemels antwoord. Want het kon u nou alleen nog maar van de hemel komen, geliefd. O, dan horen we Jesaja getuigen, och, dat gij de hemelen scheurde, dat gij nederkwaamt. En hier in onze tekstwoorden, in het paradijs, komt God ter neder en komt God van genade te spreken tot een doodschuldig volk. Ik zal. God gaat hier de vijandschap zetten. God gaat de vriendschap die wij hebben gesloten met de boze teniet doen. En God gaat aanvankelijk de vijandschap die de mens gezet heeft met God weer tot een vriendschap komen te maken. Hij gaat de Satan daar straks de kop vermozzelen en de vriendschap door middel van zijn enige geliefde zoon voor een doodschuldig volk herstellen. Is dat geen goddelijke goedheid? Is dat geen barmhartigheid? Is dat geen eenzijdige goddelijke liefde? Dat God de menselijk geslacht niet verloren laat gaan, maar hij zoekt ze op hier in de tijd en hij raapt ze op. En hij komt in dit alles te betonen dat hij zijn genade wil komen te bewijzen. Hij is nu het licht der wereld wat komen zal. Dat komt in onze tekst naar voren. Als we dan straks zien dat Christus ook in onze tekstwoorden wordt aangekondigd. De vijandschap wordt bij God vandaan gezet tussen de Satan. En komt hij die vriendschap met de Satan en de vrouw te verbreken. En dat zal een eeuwigdurende vijandschap blijven. Satan zal straks voor eeuwig gebonden zijn. Om straks door de diepte van de val zichzelf weer aan te verheerlijken. Want dat heeft God op het oog. Om het behoud van de mens zichzelf te gaan verheerlijken. Uit hetgeen waar ze nu gevallen zijn. Voor een verloren, maar een verkoren geslacht. Die van eeuwigheid verkoren zijn, die hier in de tijd toch moeten worden toegebracht. En gaat het dan zomaar, gemeente? Nee, daar moet nu juist zijn enige geliefde zoon
voor naar deze aarde komen. Daarom moet hij hier straks de strijd aangaan met de Satanas. Want we zeiden het toch, Adam had daar gemeenschap met God als een vriend met zijn vriend, zonder tussenkomst van een middelaar. Maar de zonde is gekomen en nu kan het niet anders dan er een middelaar moet zijn. En die middelaar zal komen, maar dat kan nooit meer door de mens. Maar God gaat voor verlossing zorgen. Hier in het paradijs komt als het ware de hemel gescheurd te worden. En wordt de ladder Jacobs naar beneden gelaten. En komt er een weg van de hemel naar de aarde. Omdat de weg van de aarde naar de hemel voor eeuwig was afgesloten. Hier gaat God zijn heilsgeheimen openbaren. Kent u dat in uw leven, gemeente? Dat hij die heilsgeheimen in uw hart komt te openbaren. Dat er geen weg meer was in uw leven. Maar hij toch een weg komt te openbaren in zijn enige geliefde Zoon. Waarvan Johannes de Doper hoorde getuigen. Zie het lam Gods dat de zonde der wereld wegneemt. Waar hij toch mocht gaan heen wijzen naar die enige geboren Zoon des Vaders. Hij zal daar komen, de Christus der Schriften, die hier beloofd hebt. Hij kondigt de strijd aan. En de strijd zal niet door God gevoerd worden, maar de strijd zal gevoerd worden door de Zoon. En de Zoon zal komen te overwinnen de vijandschap tussen de slang en tussen Christus. De vijandschap tussen de verworpenen en de uitverkorenen. Christus zal komen, gemeente. Hij is van eeuwigheid beloofd. En dat kan de boze niet tegenhouden. Er zal verlossing komen. Zijn goedheid is zeer groot. Hij maakt op hun gebeden gans Israël eens vrij. Van ongerechtigheden is er nu een volk in ons midden die dan mag getuigen. Zo doe hij ook aan mij. Maar weet u de weg niet? De weg moet geopenbaard worden. Die komt bij God vandaan. Wat een heerlijke belofte. Dat het vrouwenzaad zal komen. Maar dat hij ook de slang de kop zal vermorzelen. Een weg waar geen weg meer was. Die eeuwige verborgen raad. Die hier nu geopenbaard komt te worden in de tijd. Na de val, gemeente. Er gaat er hoop gloren. In het paradijs. Zie. Een maagd zal zwanger worden en een zoon baren. En gij zult zijn naam heten Immanuel. God met ons. Die middelaar die hier aangewezen wordt. Het licht zal komen. Zonder eensmans toedoens. Zal daar straks Maria toch overschaduwd worden. Door de kracht des Allerhoogsten. En de Heilige Geest zal over haar komen. Want het was in dit alles moest het een reine geboorte zijn. En het kon niet zijn een geboorte met eensmans toedoens. Want de mens was onrein geworden. Maar het moest nu een onbevlekte ontvangenis zijn. Opdat hij daar toch zelf de strijd aankwam te gaan. Hij zal verlossing komen te zenden. Hij zendt ze niet hopeloos weg uit het paradijs. Want hij komt ze straks wel weg te zenden. Maar voordat de Heere dat volk nu wegzendt uit het paradijs. Zendt hij ze niet hulpeloos. Zendt hij ze niet hopeloos. Zendt hij ze niet moedeloos weg. Maar hij zendt ze de aarde op met een dierbare belofte. Dat vrouwenzaad geboren zal gaan worden. Dat de Messias zal komen. En dat er ook voor hen nou nu een verlossing mogelijk is. Is er dan hier zo'n moedeloos volk? Is er dan hier zo'n hopeloos volk? Is er dan hier zo'n hulpeloos volk vanavond in ons midden? Die het niet meer weet en die moet getuigen of het nu ooit weer goed zal komen. Hij zoekt het weggedrevene geliefde gemeente. God heeft gedachten des vredes gehad en niet des kwaads. Het is het grootste wonder wat er komen zal, wat er ooit op aarde is geweest. God geopenbaard in het vlees. En het woord is vlees geworden en heeft onder ons gewoond. En omdat God hier toch dat dierbare paradijs evangelie komt te verkondigen.
Kunnen we nu nog zalig worden en is het voor een ieder nou nog mogelijk? En dan maar te mogen pleiten op Gods almacht dat het nog mogelijk is dat Hij een ieder van ons zou kunnen zalig maken. Maar dan ook hem vrij te mogen laten in zijn vrijmacht, dat Hij verkiest wie Hij wil. Maar wij weten niet, gemeente, wie Hij verkoren heeft van eeuwigheid. En daarom mogen wij daar ook niet mee werken. Maar moeten we bidden, moeten we smeken, moeten we zuchten. Of dit paradijs evangelie ook in onze harten zou mogen opgaan. Dat er dan een volk op de aarde komt te verkeren en er mocht er vanavond maar vele zijn. Want het volk wat in duisternis wandelt zal een groot licht zien. Want ik zal vijandschap zetten. Hij is er die trouwe verbondsgod. De ik zal zijn die ik zijn zal. Die is, die was, die komen zal. Hij zal verlossing zenden. En die verlosser die zal komen. Want hij is de Alpha en hij is de Omega. En hij zal niet achterblijven. En hij zal een volk wat verloren ligt, zal hij toch zelf weer op een rots komen te zetten. En zal hij die jammerkolk komen te doen ontwijken. O, dan is het toch zo nodig dat we hier opgehaald worden uit de diepte van ons bestaan. En uit de diepte van onze verlorenheid. En dat we dan in dit alles mogen gaan zien dat er bij God vandaan nu nog een mogelijkheid is tot zalig worden. Dat we nou hier in de tijd getrokken zouden mogen worden uit de duisternis tot zijn wonderbaar en heerlijk licht. De Zoon Gods zal komen, geopenbaard in het vlees. Als we daar de tweede psalm horen getuigen. Ik zal van het besluit verhalen. Gij zijt mijn zoon, heden heb ik u gegenereerd. Dat horen we hier toch in onze tekst terug. Dat hij, dat licht zal komen, haar zaad, het vrouwenzaad. De Zoon Gods tot een volkomen verlossing van al de zonden van de zijne. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon in de wereld gezonden heeft, opdat een iegelijk die in hem gelooft niet verderven, gemeente, maar het eeuwige leven hebben. Ziet u nu dat God het verderf van het schepsel niet op het oog heeft, maar dat hij het behoud op het oog heeft. En daarom zijn enige geliefde zoon komt af te zonderen naar deze wereld in duisternis verkerende. Het komt alles van hem. En daarom is dit evangelie zo dierbaar, want dit evangelie komt voort uit het eeuwige welbehagen Gods. Wat een wonder, dat het voor een schuldige, voor een doodschuldige, voor een vijand nu nog mogelijk is. Want hij komt, een licht tot verlichting der heidenen. Zit er vanavond nu hier nog heidenen, die het hebben ingeleefd een heiden te zijn, van God afgeweken, dan is het wel hopeloos in uzelf. Maar het is nooit hopeloos bij God vandaan. Want ik zal vijandschap zetten tussen u en tussen deze vrouw. Tussen uw zaad en tussen haar zaad. Zit er dan een volk in ons midden die dan groot verlangen heeft om uit de duisternis verlost te worden. Die over de aarde gaan en het niet meer weet. Dan komt dat zaad. En dat zal als een licht schijnen in het hart voor het eerst en opnieuw. Want er is een volk die het ook telkens weer opnieuw nodig heeft. Dat hun hart nu weer verlicht wordt met Gods geest. En dat ze telkens weer moeten gaan zien dat ze een afwijker zijn. Maar zo komt de Heere wel in de harten van duistere zondaren dat licht te openbaren. Wat vanuit de hemel neder zal komen, die dierbare zoon, nedergelegd in de kribbe, tot een volkomen verlossing van zondaren. Maar dat zal niet zonder strijd gaan. Als u dat begeert in uw leven, gemeente, om verlost te worden, uit die duisternis verlost te worden van uzelf, is daar een strijd aan verbonden. En dat is onze derde gedachte.
de overwinning verzekerd. Maar voordat we daartoe overgaan, zingen we van Psalm 89 en daarvan het 9e vers. Psalm 89 vers 9. En gij hebt voormaals, o Heer, door uw goedigheid tot uw knecht door een openbaring gezeid. Ik heb ene sterke jongeling uitverkoren, dien wil ik bijstand doen dat hij kracht mag oorboren. Ik heb David alleen uit mijn volk uitgelezen, hij zal boven alle anderen mij getrouwe wezen. Psalm 89 en daarvan het 9e vers. God had ons in het licht gesteld, geliefde gemeente. En we hebben onszelf in de duisternis gebracht. En dan dat eeuwige godswonder, dat wij onszelf daar in de duisternis hebben gebracht en God zijn Zoon gaat geven, opdat het volk wat in duisternis wandelt nu weer het licht zou mogen gaan zien, terwijl hij het niet had hoeven te doen. Kom hij toch een volk op te zoeken. Dat volk wat in duisternis wandelt, zal een groot licht zien. Op zijn tijd zal hij het toch komen te doen. Als niemand er meer op rekent,
als alle hoop ontvallen is, en dan in het donkerste en het duisterste van uw bestaan, en u geen hoop meer heeft, en alle hoop mij gans ontviel en niemand zorgde voor mijn ziel, zal daar dan toch voor zo'n doodschuldig volk de hemel gescheurd worden. En dan die dierbare stem: ik zal vijandschap zetten. Deze is mijn geliefde zoon, in de welke ik al mijn welbehagen heb. Hoort hem. De weg geopenbaard hier in het paradijs, het licht aangekondigd. Ik zal vijandschap zetten tussen u en tussen deze vrouw, en tussen uw zaad en tussen haar zaad, dat vrouwenzaad. Maar het volk wat daar zo naar begeert om verlost te worden, zal ook hier op aarde erachter komen dat er een strijd aan verbonden is. Of gemeente, heeft u nooit strijd op de aarde? Is het altijd maar goed in uw leven? Komt u hier nooit tegenheden te hebben? Maar er is een volk op aarde wat hier in de strijd van het leven komt te verkeren. Maar dan dat ontzaglijke wonder wat hier God in zijn woord openbaart. Want de strijd, geliefde gemeente, en mocht er maar een volk in de strijd onder ons zijn, houd dan aan, grijpt moed, want de overwinning is verzekerd. Dat kunnen we in onze tekstwoorden toch lezen. Want dan zien we toch ook dat zelve zal u de kop vermorzelen. Dat is u de Christus der Schriften die de overwinning zal gaan behalen. En gij zult het de versenen vermorzelen. O geliefde gemeente, ook al is het dan strijd, dan is de strijd niet uw strijd, maar dan is het de strijd die van God is. Het is Godes strijd. En wat is het dan nodig om hier in dit alles, in die strijd begrepen te mogen zijn, en dat u in uw leven zou mogen gaan leren kennen dat God voor u komt te strijden, dat hij toch zelf komt te getuigen: ik zal voor u strijden en gij zult stille zijn. Dat u daar zo stil en gerust mag zijn, dat hij uw strijd in dit alles komt uit te voeren. Want God verklaart hier de Satan de oorlog. En God zal straks zelf de Satan de kop komen te vermorzelen. De mens was wel gevallen, maar de mens was in dit alles zo onmachtig om zichzelf weer op te richten. Maar God gaat hier een vijandschap komen te zetten. Oh, dan zal er een hevige strijd gaan ontbranden, gemeente. En die strijd zal hier op aarde gaan tussen het levende kind en tussen de vorst der duisternis. Het is een strijd die de kerk hier op aarde gewaar komt te worden. En het is een strijd die zal niet gaan zonder lijden. Want ook dat zegt ons tekstwoord. Want Christus zal in dit alles de Satan de kop vermorzelen. Maar gij zult het, kinderen, dat is Christus, die zullen de versenen vermorzeld worden. En de versenen, dat zijn nu de hielen. En als onze hielen vermorzeld worden, zullen we niet kunnen wandelen, zullen we niet kunnen lopen. En zo hebben we Christus toch zien kruipen als een worm en geen man. Christus gaat hier wel de strijd aanbinden, maar zal in dit alles ook niet uit die strijd komen zonder dat hij van alle kanten geschud is, gehoond, gelasterd en ook bespot, maar ook in dit alles moest gaan lijden. Want die boze die laat zijn prooi niet zomaar los. U moet niet denken, geliefde gemeente, dat u uit uzelf, uit de klauwen van de vorst der duisternis kunt komen. Want hij heeft u aangegrepen en dan zal u nooit loslaten. Maar er moet in u heen komen die sterker is dan hij, die zelf komt te getuigen. Niemand zal ze uit mijn hand rukken. Hij zal ze zelf daar vele vaten komen te ontroven, maar daar heeft hij wel zijn leven voor moeten geven, want zonder de dood zal het niet kunnen, want door de zonde is de dood gekomen en er moest er één komen die sterker was dan de dood, om de dood teniet te doen. En hier zien we dan in het paradijs al de strijd voorzegd en de strijd gaan ontbranden. Het wijst ons aan de ene kant, gemeente, onze tekst, op de menswording van Christus, dat zaad zal gaan komen, maar het wijst ook op zijn lijden. Wat een strijd, kinderen, is er daar al ontbrand. Als Kaïn zijn broeder Abel dood, om nu maar te voorkomen dat het levende kind geboren zal worden.
Maar God beschikte daar een zet. Als we daar zagen dat die Haman dat volk der Joden nu wilde uitroeien, mocht een koningin Esther daar toch de gouden scepter ontvangen. Als we daar Herodes de Grote zagen, daar in Bethlehem, en hij wenste alle kinderen daar om te brengen. Daar gaat het in alles altijd maar om het levende kind. Als we daar de Satan zelf zien in Mattheüs 4, als hij de Christus der Schriften daar tracht te gaan verzoeken en te verleiden. Altijd hier op aarde is er een strijd tussen het vlees en tussen de geest, maar ook tussen het levende kind en tussen de slang. Maar die strijd moet nu ook gewaar worden. Het is een strijd tegen de boosheden in de lucht, een strijd tegen de overheden. Het is een strijd tegen Satan, maar wij zien hem niet, gemeend. En we hebben ook geen kracht tegen die grote menigte. Er is een kerk op aarde die het gaat inleven, dat ze in dit alles bang zijn de strijd eenmaal te zullen gaan verliezen. En dat ze geen kracht hebben en geen geweer hebben in die strijd. Maar nu dat ontzaglijke wonder, dat er toch een wedergeboren zou mogen worden. O God, verlos mij uit de nood. De wateren zijn tot aan de ziel gekomen. Dan kan hij alleen u gaan redden. Als daar de strijd dan een aanvang neemt. Geen kracht tegen die grote menigte. Is er dan een volkje die ook geen kracht heeft in die strijd. Die meent om te moeten komen. Dan moet u maar vragen of hij in alles voorop zou willen gaan in die strijd. En dat hij uw strijd zou willen strijden. Dat arme volk van God die moet getuigen. In dit alles geen kracht te hebben, maar de Heere getuigt. Ik zal vijandschap zetten. Mijn kracht wordt in zwakheid volbracht. Nooit in eigen kracht, gemeente. Want het is zo nodig eigen kracht te leren te verachten, maar nu op hem te mogen gaan zien. Er is hier op aarde geen strijd zonder overwinning, maar er moet wel een strijd gestreden worden, want de Heere getuigt toch zelf tot in ieder van ons strijd om in te gaan. En strijd de goede strijd des geloofs, maar wij strijden niet. Want we gevoelen niet dat we moeten strijden. Maar er is een volk die niet kan strijden. En dan is het zo nodig om die geestelijke wapenrusting te mogen ontvangen. Om dan in God de strijd aan te mogen gaan. Dat borstwapen der gerechtigheid waar Satan toch vele pijlen op zal schieten. Maar ze daar toch allen op dat borstwapen der gerechtigheid zal komen te verspillen. Dat we nu moeten hebben dat zwaard des geestes, die dierbare heilige geest, die ons leidt in alle waarheid. En zo kunnen we alleen de strijd aanbinden. Alleen in God zullen we kloeke daden kunnen doen. En anders is er een volk die moet omkomen. In Christus, gemeente. In Christus zijn we meer dan overwinnaars. En wat zou het een gelukkig wonder zijn in uw leven, als u dat mag gaan getuigen. In Christus meer dan overwinnaars, want hij is de verwinnaar in de strijd. Dat zien we toch ook hier. Hij zal de Satan zijn kop vermorzelen. Daar ligt nu zijn kracht in en daar ligt zijn macht in. En dat heeft hij vermorzeld. Maar die boze zal ook Christus wel de versenen vermorzelen. Dan heeft hij nog grote kracht. En dan lezen we kinderen, jeugd in Genesis 49. Als daar zo'n adder komt en die bijt zo'n paard in zijn versenen. Dat hij daar in die beet nog zoveel kracht heeft. Dat hij daar de berijder van dat paard van zich afwerpt. Daarom moeten we niet te licht denken over de kracht en de macht van de boze die hij nog komt te hebben. Maar weet u wat het nu is? Als Christus getuigt dat hij verwinnaar in de strijd is, dan heeft hij wel gestreden en hij heeft wettig gestreden, maar hij houdt de overwinning voor niet voor zichzelf. Maar Christus getuigt daar dat hij zijn volk de zegen komt te geven. En dat is nu het allergrootste wonder. Hier in het strijdperk van het leven. Als we zagen dat de boze de kop is vermorzeld.
dan moeten we ook vanuit onze tekst daar gaan naar Golgotha, als daar die listige slang dacht gewonnen te hebben, als Christus daar kwam uit te roepen, mijn God, en waarom hebt gij mij verlaten? Daar dacht hij de overwinning behaald te hebben, maar wordt het hem tot een eeuwige vernietiging, want daarin het is volbracht, is de boze daar de kop vermorzeld en mocht Christus daar gaan overwinnen. Hij heeft hem wel de versenen vermorzeld, er is geen been van hem verbroken, maar zijn voeten zijn daar op Golgotha wel doornageld. Ook in dit alles zien we dat ook hier in zijn lijden naar voren komt. In de dood van Christus ligt de overwinning voor de kerk. En daarom, gemeente, is het nou voor een ieder van ons nog mogelijk. Want hij heeft de boze de kop vermorzeld. We zeiden het al, niemand zal ze uit mijn hand rukken. En daar mocht Christus met recht getuigen. Dood, waar is uw prikkel? Hel, waar is uw overwinning? Ik heb de sleutelen der hel en des doods. En hij komt straks in dit alles. Die oude draak, die oude slang, komt hij voor eeuwig onder zijn voeten te verpletteren. En dan zal er een volk voor eeuwig verlost zijn van zichzelf. Maar ook van die boze. Satan heeft de vrouw verleid. Uit de vrouw is het zaad gekomen, wat hem eeuwig daar zal doen binden. En dan zien we hierin dat God zijn zoon belooft. Geliefde gemeente, er is hulp besteld bij een held die machtig is om te verlossen. En daarom mogen we u toch ook oproepen. Haast u dan en spoed u dan om uw levens wil, als de dierbare paradijs evangelie tot ons komt, dat er één zal komen, het zaad der vrouw, die de overwinning zal gaan behalen. En dan hoeft een volk hier op aarde niet zelf die overwinning te behalen, want die overwinning is al behaald. Maar in het is volbracht, wordt onze tekst waarheid. Toen Christus daar sprak, het is volbracht, is deze tekst vanuit het paradijs al vervuld. En ik zal vijandschap zetten tussen u en tussen deze vrouw. En tussen uw zaad en tussen haar zaad. Datzelfde zal u de kop vermorzelen. En gij zult het de versenen vermorzelen. We gaan eindigen, gemeente. Het zal hier op aarde nooit gaan zonder strijd. Onbekeerd in ons midden, denkt u zonder strijd naar de hemel te reizen? Het zal nooit gaan, ook al begeert u dan geen strijd, maar het is wel nodig. Vraag dan of de Heere u hier de rust wil opzeggen en dat u dan maar in die strijd gebracht mag worden en of hij voor u zou willen strijden. En als er dan een volk misschien vanavond in ons midden is, die moet in de duisternis verkeren en die geen kracht heeft om die strijd aan te gaan, dan staat hier toch ook dat de strijd Godes is en God heeft de vijandschap gezet en God heeft zijn zoon gegeven om de vriendschap weer te gaan herstellen. Het volk, ook al zit u dan in zo'n diepe duisternis, het volk dat in duisternis wandelt, zal een groot licht komen te zien. Maar dan ook als er hier een volk is, dat licht in hun harten geopenbaard hebben mogen krijgen, als die dierbare Messias, als die dierbare Verlosser, die hier beloofd is. Dan heeft u hem telkens weer nodig, want u kunt hem niet missen hier in het strijdperk van dit leven. Maar in dit alles is hij meer dan overwinnaar en komt hij zijn volk de zegen te geven, zodat ze straks voor eeuwig verlost zijn van de strijd, van het strijdperk hier in het leven, overgegaan van de strijdende kerk naar de triomferende kerk. Gemeente, en het is nog niet te laat. God heeft de vijandschap gezet. U kunt nog zalig worden, omdat hij zijn zoon vanuit de hemel naar deze aarde heeft gezonden. Vraag dan of dit dierbare kind ook in uw hart geboren zal mogen worden. Amen. Eindigen we met dankzegging. Heere, aan het einde gekomen van deze dienst. En dan weet u toch ook hoe alles geweest is.
zou u al het zondige willen vergeven. En als wij dan de ban in het leger waren, Heere, wil u dan toch ook in dit alles verzoening doen. Als wij ook zo'n afwijker zijn, zoals Adam zich losrukt aan de hand van zijn vader, gaan wij toch ook telkens eigen gekozen wegen. Maar zou u dit volk dan niet willen straffen om onzentwil? Zou u dit volk dan nog genadig willen zijn? En zou u uw genade nog willen komen te bewijzen? O, zou u dat licht nog in hun harten willen doen schijnen? En zou u ze nog willen bekeren, Heere? Verzoen dan al onze schuld, die ons met schrik vervult, bewijs ons eens genade. En zou u dan met het volk willen gaan, wil u ze bewaren en beveiligen op de onveilige weg. Vergeef ze niet en verlaat ze niet, maar zouden van u af mogen smeken het bloed der verzoening, en dat alleen uit genade, om Jezus wil alleen. Amen. Onze slotzang, gemeente, Psalm 118 en daarvan het 13e vers. Psalm 118 vers 13. Geloofd zij hij die komt gereden, tot ons in des Heeren naam rein. Zegen zij over u in vrede, gij Gods huisgenoten gemeen. En wat er verder volgt, Psalm 118 vers 13, is onze slotzang. Eindigen met de bede uit de avondzang.
O Vader, dat uw liefde ons blijkt. O Zoon, maak ons uw beeld gelijk. O Geest, zend uw troost ons neer. Drie-enig God, u zij al de eer. Amen.